Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Art & Dining. Die ontdekking eigenlijk die ik hier toevallig ter plekke deed, ben ik nu bewuster aan het toepassen. Welkom bij Art & Dort, het programma waarin Dordtse kunstenaars vertellen over hun werk. We ontvangen hen in het restaurant van het Dordrecht Museum. De plek om over kunst te praten. Presentatie Marianne Gravendeel. Wim is illustrator, schilder en een van de weinige etsers in Dordrecht. Naast zijn werk als kunstenaar is Wim ook werkzaam als docent beeldend vormgeven. Kenmerkend voor de manier van werken van Wim is het tekenen op eerder door hem bedrukte bladen. Zijn tekeningen krijgen daardoor een bepaalde gelaagdheid. De onderwerpen die Wim kiest zijn heel verschillend. Ze variëren van industriële situaties tot vrouwelijke naakten. In het restaurant van het Dordrecht Museum maakt chef-kok Jack zijn eigen kunstwerk voor Wim. Dus ik laat een visje bakken voor Wim. Dan doen we er wat structuren van wortel bij. Een crèmpje van wortel, wat geglaseerde en gebrande wortel. En een mooi sausje erbij. Ik denk dat we het zomaar moeten doen. We proberen het wel helemaal af te maken. Welkom Wim. Dankjewel. We gaan het over jouw werk hebben als kunstenaar. En eigenlijk wil ik even helemaal terug naar het begin. Want hoe is eigenlijk ooit in jouw jeugd ontstaan het idee dat je kunstenaar wilde worden? Heb je dat ooit gehad, zo'n moment? Nou, ja, dat is natuurlijk een verhaal van wanneer ben je daar bewust van. Hè? Ja. Als kind teken je sowieso al. Hè? Ieder kind tekent. En op een gegeven moment dan komt er een moment dat je een beroep moet kiezen. En via een hele goede mentor op school, op de MAVO, werd ik bewust dat je gewoon daar een vak van kan maken, van dat tekenen. Dus je gaat dan. Je een bepaalde school aan waar je dus inderdaad tekenen als examenvak hebt? Ja, precies. Die raden me de HAVO hier. Merwerode was dat, ja, heel goed. Ja, ik heb hem ook gedaan. Bij Willem van Dongen. Wim van Dongen, ja. En Nina Kopen. Dat was de eerste HAVO met een tekenexamen erin. Daar heb ik gretig gebruik van gemaakt. En ja, zo bouw je portfolio op. Dus ik ben aangenomen op de academie in Tilburg, leraaropleiding. En daar heb ik MOA, MOB gedaan, eerste tweede graads. Netjes. Een aantal jaren later heb ik nog een stuk van Willem de Koning gedaan om een grafisch ontwerp te verdiepen, omdat ik dat op school aan het geven was natuurlijk. Een soort applicatiecursus of zo. Ja. En ja, zodoende maak je van je hobby je werk, je beroep. Maar ja, als je echt eerlijk bent en je moest kiezen tussen het kunstenaarschap of docentschap, want je hebt nu een combinatie daarvan natuurlijk. Ik kan me zo voorstellen dat je eigenlijk het liefst alleen maar in je atelier bezig bent. Nou, dat vraag ik me wel eens af, hè, bij mezelf. Wat ben ik nou eigenlijk het meest? Ben ik docent of ben ik kunstenaar van binnen, zeg maar? Dat is best wel een moeilijke vraag, want ik vind het lesgeven ook heel erg leuk. Hè? Dus het omgaan met jonge mensen en over dat vak bezig zijn, dat is ontzettend leuk. Maar de drijfveer blijft toch bij kunst maken. Kunstmaker doet Wim in zijn atelier, waar hij onder andere etsen maakt en er met zijn eigen pers afdrukken van maakt. Je ziet hier een etspers staan, grafiek. En het maken van etsen, dat ligt heel dicht bij het tekenen. Alleen het voordeel is dat je een ets kan afdrukken, dus dat je meerdere prenten kan maken met hetzelfde onderwerp. Ik heb hier een etsplaatje. Je ziet eigenlijk de afbeelding, als je goed kijkt, zie je er al op staan. He, er zit een verdieping in en er zitten allemaal lijntjes ingeëtst. Dit is een vorm van diepdruk? Ja, dus een plaatje koper. Waarin een tekening geëtst is. Ik heb hier een teken op gemaakt, die is in de zuur gelegd. En de tekening is in het plaatje geëtst. He, zuur heeft die lijn erin gevreten. Ja. En nu zit er een verdieping in. Als je met je nagel voelt, dan voel je eigenlijk die lijntjes zitten. Maar je gaat hem nu voor ons afdrukken. Ik ga hem afdrukken. Ik ben heel benieuwd. Ik heb daar voor nodig een beetje drukinkt. Ja. Dat is wat andere inkt als mensen denken dat zo'n potje komt om mee te tekenen. Dat is wat taaier.
Ik zorg ervoor dat die inkt in die groefjes komt. Ja. Maar je kiest nu al voor een kleur inkt. Het is niet zwart. Nee. Ik heb een hele mooie terracotta kleur. Aha. Voorbereid. Ja, ik zie het. Mooi. Ik weet dat jij dat heel mooi vindt. Lekker warme rode kleur. Een hele warme rode kleur. Dan heb ik het overtollig inkt er al een heel groot gedeelte afgemaakt. Maar je ziet dat de afbeelding nog niet goed te zien is. Ja. Dus dat betekent dat er nog meer af moet. Het is wel heel bewerkelijk, hè, etsen? Ja, etsen is heel bewerkelijk. Moet je van houden, van bewerkelijke technieken? Ja, inderdaad. Er niet zijn, iedere kunstenaar houdt daarvan, denk ik. Nee, er zijn heel veel kunstenaars die zeggen, ja, het duurt mij te lang, het is te indirect. Precies. Ik wil gewoon meteen zien wat ik doe. Of mensen die heel lang nadenken, hè, concept art. Projecten doen die eigenlijk aan een schets genoeg hebben om dingen wat ze willen laten zien te bouwen of niet te bouwen. Ja, ik herken het wel hoor. Ik vind het zelf ook veel te bewerken. Het is heel bewerkelijk. Schilderen is eigenlijk veel directer. Directer, dan kan je veel meer snel effect krijgen. Hij is nu in principe klaar om gedrukt te worden. Hoe spannend. Papier waar je op drukt, dat moet vochtig zijn. Ja. Dat papier wat vochtig is, dus niet nat, maar vochtig, dat zuigt die inkt uit de groeven. Hij is al behoorlijk nat nog. Hij is nu heel erg nat, dus ik ga hem nu eventjes deppen. Ik leg er een vel vilt overheen. Dat zorgt voor een demping. Ja, en dat zorgt voor de druk. Ja. Ik zet hier wat druk op. Er moet een enorme druk op staan. Dat kan je niet te hard aandraaien. Nee, als ik hem te hard aandraai, dan gaat het plaatje door het papier heen. Oké. Dat mislukt er altijd. En je hebt nu door ervaring weet je ongeveer hoe groot die druk moet zijn. Ja. Dan voel je dan wanneer die eronder doorgaat? Ja, je voelt een beetje weerstand. Ja. Niet zo gek veel, hè, maar je voelt hem een klein beetje dat die rol over dat metaal gaat. Zelfs bij zo'n klein plaatje? Ja. Ja, dat is heel gevoelig. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd, Wim. Daar gaan we. Ik ben ook benieuwd. Dat blijft een verrassing. Blijft een verrassing. Is het beschermblaadje eraf? Ja. Oeps. Oeh. Zo. Plak een beetje. Nou, je ziet aan de achterkant al de drukvorm. Je ziet hem eigenlijk aan de achterkant al, je ziet hem al zitten. Ja. Vaag. Ja. Dus je ziet dat de druk aan allebei de kanten even groot is geweest. Ja. Dan leg ik hem terug. Oh, kijk. De afdruk. Niet te geloven zeg. De ets is klaar en Jack haalt de wortels uit de pan. In het restaurant praat ik verder met Wim over zijn manier van werken. Hoe zou je jouw wijze van werken kunnen beschrijven? Je hebt een hele specifieke manier van werken, weet ik. Ja, en je hebt daar ook een hele duidelijke mening over. Nou, jaren geleden heb ik eens een tentoonstelling gehad in Pictura. Daar werd ik voor uitgenodigd door de tentoonstellingscommissie toen de tijd. En toen mocht ik een aantal andere kunstenaars uitnodigen. En toen zei ik van nou, eigenlijk zijn er twee soorten kunstenaars. Je hebt groeiers en je hebt makers. De groeiers die laten het werk ontstaan, zeg maar, die beginnen zonder een vooropgezet plan. En de bouwers of de makers die hebben een concept en die voeren het concept uit. Juist. En ik heb toen een aantal mensen gevraagd om mee te doen, onder andere Henk van Dalen. Dat vind ik ook een voorbeeld van iemand die groeiend werkt. Mm. Die begint en maakt hele interessante patronen, natuurlijke elementen in zijn werk. En dat heb ik ook. Ik weet nooit precies waar mijn werk eindigt. Ik heb altijd al een begin, want ik werk bijna nooit op wit papier. Het is altijd een ondergrond. En ik reageer op wat er al is. En, kunnen we hier een heel mooi voorbeeld van zien? Kijk, zie je een achtergrond die je eigenlijk al met een andere techniek bewerkt hebt, met het etsen. Ja. Waar we het ook al eerder over hebben gehad. En daaroverheen ben je weer gaan tekenen bijvoorbeeld. Ja, nou in dit geval is het echt een ets. Daar heb ik twee platen over elkaar heen gedrukt die ooit onafhankelijk van elkaar... Het zijn twee printen. Ja. En dat zijn twee onafhankelijke platen die ik in tijd heel erg verschillend van elkaar gemaakt heb. Oh, er zitten jaren tussen. Ja, ja. Maar op een gegeven moment groeien dingen naar elkaar toe. Hè? Dus aan de ene kant vind ik dat
vrouwelijk naakt, heel interessant, hè? Bewegelijke, dynamisch, sensuele en ook dat industriële, hè? De, van combinatie van hele geometrische, ja, en hele organische, precies, vormen. Ja, en daar zoek ik een spanningsveld tussen. En in dit geval heb ik die platen experimenterende wijze over elkaar heen gedrukt. Dus, ja, hè, maar dat doe ik ook inderdaad wat je zegt met tekenen. Dus dat ik op etsen doorteken. Ja, ja, dat is een goed voorbeeld ervan. Ja. Je ziet daar op de achtergrond een afdruk. Een engel zie je, ja, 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 met een, ja, tekst nog, hè, die van die container typografie komt. Ja. En daarvoor het modeltekenen, dat heb je ook vooral de inspiratiebron uit het modeltekenen, ja, wat je bij Pictura doet, één, ja, keer in de twee weken. Ja, Pictura heeft de prachtige traditie al 250 jaar lang eigenlijk, dat daar regelmatig een model getekend wordt. En daar maak ik gretig gebruik van, hè, samen met Teun Okkersen, ja, organiseren om de 14 dagen daar modeltekensessies. Ja, ja. Wordt druk heel bezocht. Heel bekend en heel lang al. Ja, wordt druk bezocht en door hard gewerkt. En het komt vaak voor dat ik dus proefdrukken, hè, van oude etsen meeneem. En dan ter plekke daar met het model wat daar staat, gaan kijken van nou, ga ik een symbiose vinden? Ga ik een interessant beeld creëren? Vaak gaat dat mis. Hè? Dan komt er een ander moment dat het weer wel lukt. Of ik ga er in het atelier weer op door. En soms matcht het. Hè? Ja, dan, tekeningen die gebruik je, ja, dan weer over andere. Je neemt vaak ook bladen mee die al bedrukt zijn. Ja, en die neem je mee naar de modeltekenles. Ja, ja, ja. En dan ga je daar weer op dat, ja, moment overheen tekenen. Dat klopt. De manier van werken van Wim is ontstaan na een toevallige ontdekking die hij deed in zijn atelier. Dit zijn allemaal etsen, in principe, oh ja, wat je hier ziet. En die heb ik gecorrigeerd. Dus het zwarte wat je hier ziet en het rood en het wit zijn correcties die ik toegepast heb. Omdat ik met de hand gewoon, daar ben je, ja, gewoon met gewoon de hand overheen gegaan. Ja. Ter plekke na het afdruk was ik niet zo tevreden over de print. Niet spannend genoeg, ik wil de compositie veranderen. En dan, nou, ga je op een afdruk tekenen. Ja. Het aardige is, vond dat die correcties en die tekening, het ontstaan resultaat eigenlijk spannender was dan het beeld dat ik in mijn hoofd had. Gewoon door de afstand die je eventjes, ja, genomen hebt en dan kijk, ja, je even met een nieuw oog ernaar en ineens zie je weer een nieuwe kwaliteit. Ja, inderdaad. Dat was een nieuwe kwaliteit en dat was voor mij in zijn gewoonheid zo gek eigenlijk, dat ik dat bewust ben gaan toepassen. Dus ik heb, als ik nu bijvoorbeeld ga model tekenen, gebeurt het dat ik heel veel proefdrukken meeneem naar het model tekenen. En dan ter plekke met een levend model erbij, oh ja, dat is ook zo, de schetsen over de eerder gemaakte afdruk zet. Ja, dat is materiaal wat er hier mislukt, zeg maar, wat uit, ja, je pers rolt of verkeerd, ja, is gedrukt. Dat neem je mee, ja, naar je modellessen. Ja. Ja. En dan ga je daar je modeltekeningen, ja, over die bestaande, ja, werken heen, ja, tekenen. Ja, dus ik heb leuk die ontdekking eigenlijk die ik hier toevallig ter plekke deed, ben ik nu bewuster aan het toepassen. Dus de ads, de oorspronkelijke ads, die zit hier. Die zie je, hè, die, dus die banen die hier zitten, oh ja, die heb ik gewoon gedrukt. Dat zijn alleen die banen? Dat waren de banen, ja, hè, met de afbeelding erop. Nou, ik was ook niet zo heel erg tevreden over de afdruk zelf. Mm-hmm. Dus ik heb hem meegenomen naar het modeltekenen. Dan heb ik ter plekke die twee figuren er overheen geschetst. En op de een of andere manier gaat die relatie tussen die figuren en de achtergrond gaat goed samen. Wordt ineens één geheel, hè? Wordt een, ja, geheel, ja. Ja, ja, absoluut. Dus je ziet de plaat gewoon doorlopen. Eigenlijk het ritme van die onderliggende plaat die gaat hier gewoon overheen. Daar zat nog geen afbeelding in. Nee. Nog helemaal niet van vrouwfiguren, wat dan ook. Nee. Alleen maar puur die banen. Dat is het enige wat je zag. Ja, ja, en op die banen zat wel een afbeelding. Hm. Hè, dus, maar ja, nogmaals, ik was daar niet tevreden over. Soms gebruik ik wel eens collage technieken in mijn werk. Dus ik plak er. Een plakje dus met stukken, ja, papier tussendoor. Ja, overheen. Ik combineer twee of drie tekeningen. Die verscheur ik en daar maak ik een nieuwe assemblage van, zeg maar. Ja. Je ziet hier de scheurrand nog lopen. Het is een heel andere tekening, ja, ja, geweest. Ja, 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 ja. Dan heb je ook weer meerdere tekeningen eigenlijk weer samengevoegd tot één, ja, nieuw geheel. Het is een nieuw ding geworden. En, maar ook hier is die connectie tussen die twee figuren weer, ja, zeg maar, heel duidelijk.
Eigenlijk kan je op elk moment van wanneer je met een werk bezig bent stoppen. En zeggen, nou is goed. Ja. He, zo geef je ook les, heb ik begrepen. Ja. Ja. Dus dat hele proces is eigenlijk voor jou veel belangrijker dan het eindproduct. Ja. Dus, ja. Je hebt in een notendop samengevat hoe ik over kunst denk. Hè, over mijn manier van werken. Ja. En inderdaad wat je zegt, hoe ik ook lesgeef. Ja. En ik kan me voorstellen dat gemiddelde mensen die hier naar kijken zoiets hebben van... Oh, het is een schets, het is niet af. Die is vast nog niet klaar. Ja. Maar jij vindt dat die af is. Ja, en dat is een persoonlijke beslissing. Ja. Hè, dat is iets persoonlijks. Iemand anders zal zeggen, nou, ik wil toch nog veel meer details... of ik wil meer mooie realistische elementen aan toevoegen. Ja, ik vind dat niet zo belangrijk. Ik vind dat niet... Maar dat geldt eigenlijk voor al jouw werk, hè? Al wat ik ook inderdaad dit is wel, dit is wel de kern van hoe ik werk. Ja. Ja, je bent echt altijd procesmatig bezig en je ziet ook op een bepaald moment is het af in jouw ogen. En inderdaad kan het een schets zijn, maar het kan ook in jouw geval een afproduct zijn. Ja, ja. Dus het onderscheid tussen het eindproduct... Ja. En het proces is bij mij heel, heel duidelijk te zien. Ja, je ziet ook, heel open. Je ziet ook eigenlijk aan de lijnvoering of de manier hoe lijnen ophouden of weglopen of aangezet zijn of hersteld zijn. Dus een been gecorrigeerd, net een andere stand. Mm-hmm. Of een model beweegt. Ja. Stijf been, even anders zitten. Nee, maar ik kan me voorstellen dat mensen hier naar kijken en die hebben zoiets van... Ja, zeg, die lijnen die stoppen zomaar ineens. En, nee, dat is vast geen afproduct. Ja, dat vind ik een hele logische gedachte. Ja, maar ik vind dat tijdelijke, dat schetsmatige, het bewegende, het dynamische en het proces... dat je het werk nog kan zien. Dat vind ik... dat heeft heel sterk met mijn kunstzinnige opvatting te maken. Voor Wim is het proces van het maken van een kunstwerk heel belangrijk. Hij is als het ware voortdurend in dialoog met zijn werk. De dialoog die je zelf als kunstenaar hebt gehad... om te stoppen met het werken. Hè? Dus dat een werk bijna letterlijk gaat zeggen van, het is klaar. Blijf van me af, het is goed. Het zegt hij tegen je. Er komt een moment dat je dat bijna gaat horen. Ja, dat kan ik me helemaal voorstellen. Het kan ook luisteren zijn. Hè? Het is niet alleen kijken, maar het kan ook een luisterende betekenis hebben. En dat voor het publiek, voor degene die het werk ziet, kan dat inderdaad dezelfde... betekenis dat, krijgen, dat, hoop dat je het afkijkt. Ja. En daarom is het zo interessant om, vind ik dan, om het niet dood te schilderen en niet af te maken en niet tot op de millimeter. Maar dat vind ik dan inderdaad heel herkenbaar aan jouw werk. Hè? Niet alle kunstenaars zullen daar zo mee omgaan, maar jij houdt het gewoon ook heel open. Ik probeer en dat heeft te maken met de dialoog die jij inderdaad met je werk voert. En waarbij ik dus hoop dat degene die het werk ziet, ook diezelfde ervaring heeft en zelf ook die dialoog aangaat. Van, hé, wat zie ik? Ik ga steeds meer zien. Of er gaan me dingen opvallen die ik op het eerste gezicht helemaal niet zag. Over deze dialoog praat ik met hem verder in het restaurant van het Dordrechts Museum, waar Jack bezig is met zijn proces. Hij begint aan het opmaken van de borden. Hey, jij zegt ook altijd, ik ben in dialoog met mijn werk. En dat kan heel lang duren. Volgens mij ben je soms maanden bezig met bepaalde werkstukken. Of gaat het soms heel snel? Ja, ben je heel snel tevreden? Ik heb het idee van niet. Nee, snel tevreden ben ik niet. Maar de tijd dat je aan een werk werkt, is niet bepalend voor de kwaliteit. Nee, je kan echt in een paar minuten kan je een goed ding maken. Klopt. He, maar het komt vaak voor dat je inderdaad, zeker bij die ambachtelijke techniek, met grafiek maken, dat is een ambachtelijke techniek, dat je er heel lang mee bezig bent. Omdat voordat je al überhaupt naar een afdruk toe kan, heel lang bezig bent met het slijpen, het prepareren, het voorbereidende werk. Ja. Ja, dat kan echt heel lang duren. Ja. Dus tussendoor doe ik dan ook vaak andere dingen. Om de dialoog even te stoppen. Ja, of een dialoog op een ander spoor te zetten. Net als dat je met iemand praat en af en toe een gesprek met iemand anders voert, zeg maar. Hè? En
dat maakt die andere weer wat interessanter dan. Ja, maar zo'n dialoog is heel grappig dat je erover begint. Gaat vaak ook door zonder dat je ter plekke met dat ding bezig bent. Soms zie je het voor je, hè, op het moment dat je helemaal niet met het werk bezig bent, dan zie je een oplossing of zo. Van hé, hey, ik weet nu wat ik ineens wat ik eraan moet doen. Als je er helemaal los van staat, dan kan zo'n dialoog toch doorgaan. Eigenlijk. Dit schilderij, daar zit een heel verhaal achter. Ja, ja. En hierin zie je ook, vind ik dan weer, die hele doorwerktheid en de gelaagdheid van jouw werk. Het is een enorm doek. Ja, dat kunnen we in je atelier ook bekijken. Ja. Nou ja, enorm. Best voor wel mijn groot. Doen. Voor jou doen. Ik werk niet groot. Zo op enorme formaten. Dit is ongeveer 1,50 bij 1,50. Dat is een redelijk groot formaat. Het is een collage, een schilderij, een collage, een gemengde techniek. Je ziet eigenlijk een profiel van een liggende kop, hè, met een opengesperde mond eigenlijk. Nou, dat komt uit een gebeurtenis die jou is overkomen, heb ik begrepen. Ja, dat toevallig hebben we het van de week nog in de familie over gehad. Oh, echt? Mijn vrouw was bij die gebeurtenis. Ik lag in het ziekenhuis met een kapotte knie. Die was geopereerd. Ik was er niet goed bij. Ik kwam uit de narcose. En naast me lag een man die pas geopereerd was. En mijn vrouw was op bezoek en ik draai mijn hoofd om naar die man. En die man, dat is een beetje onsmakelijk. Smakelijk praatje, maar die begint heel hard over te geven. Hè? En door die medicijnen of door zijn staat van dienst van gezondheid. Ja. Spuit die kost echt zo. En dat was zo'n indrukwekkend beeld eigenlijk. En ik ben dat nooit kwijtgeraakt. En ik heb dat heel vaak in mijn werk gebruikt. Dus de ondergrond van dit schilderij is eigenlijk de huid van een zeecontainer. Ja. De zaak die op heiplaten, die gestapelde dozen eigenlijk. Oh. En dit was een schilderij wat er van overbleef. Alleen ik was ook hier niet echt heel tevreden over. Dus er is een moment gekomen dat ik er een heel ander thema overheen heb gezet. In dit geval een jong meisje in een witte jurk. Een eerste communiejurk eigenlijk. Het is mijn vrouw als meisje. Als meisje, inderdaad. En ik vond het een heel mooi beeld eigenlijk. Hè. Het is heel wit en bijna transparant. Ze doemt op uit die industriële omgeving eigenlijk. En dat contrast, dat hele onschuldig eigenlijk. En dat hele zakelijke. En dat hele, dat anonieme, dat inwisselbare, dat vind ik een heel interessant thema. Bijna kantachtig, doorzichtig, hè? Dat kenmerkt jouw werk ook heel erg, al die lagen over elkaar heen. Ja, er zitten heel veel lagen overheen. En ik heb er inderdaad met een lino-plaat, die uitgegutst is, heb ik een heel wit motief eroverheen gestemd. Dus als je het goed van dichtbij ziet. Oh ja, een lino-plaat ook. Ja. Heb je nog iets met kleur? Want ik ben heel erg met kleur bezig. Sjane de Haan en zo, die heel erg vreselijk met kleur en ook het bijna therapeutische gevoel wat daarmee te maken heeft. Ja, ik zo benader ik het niet echt, maar ik ben heel kleurgevoelig. Hè? Ik werk heel veel in kleur. Oh, kijk goedendag, nou eens. Zo, kijk nou eens even. Nou, doe maar. Wow. Ik heb voor u een zeebaasje op de huid gebakken met een korst van groene kruiden, wat een crèmpje van bospeng, wat gebrande bospeng en wat pastinaak, geglaseerd en als crème. En wat zilteroend is erbij, schuim van limoen en wat boter. Geweldig. Wow, dat klinkt heel goed. Nou, over kleur gesproken. Assemblage. Nou ja, dat is wel. Kijk, kleur is natuurlijk, of het nou kunst is of voedsel of... Dat is ook weer een compositie, je trekt je groene jurk aan. Juist. Ik bedoel, kleuren is natuurlijk een wezenlijk onderdeel van ons bestaan. Hè. Emoties. Natuurlijk. Ja. Heeft altijd een belangrijke waarde. En tas toe. Dankjewel. Het heeft in mijn werk natuurlijk ook een functie. Wat een verrassing. Een zeebaars. Op de huid gebakken. We gaan even proeven, Wim. We gaan het even proberen. Dat is een tijd geleden dat we zeebaars hebben gegeten, toch? Nou. Terwijl wij onze bordjes netjes leeg eten, genieten van dit heerlijke maal, neem ik afscheid van Wim van Broekhoven. Hartelijk dank voor je aanwezigheid, Wim, in dit programma. Jij ook bedankt.
Ook de kijkers hartelijk bedankt. En graag tot de volgende keer bij Art en Dort. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Art en Dining.